wie te jaren? 70 keer ben getrouwd, dus ik heb van eigen en er komt 2 oorlog bij. Ik ben 88. En deze is 92. En nog steeds kunnen we net zonder elkaar. Nee. Mijn bruiloft hebben we thuis gewoon. Wat familie. Maar Ja, het wie net een hele grote nee. bruiloft. Nee, jongen, nee. Nee, Dit dat weet wie er de- net. Zo'n piepelweentje hier we. Zo'n dit gewoon windje weet. En dan weer een bedsteen en een tafel en 4 stoelen. Een kacheltje. En een kachel hoor niks. Doe het vol. Doe meer koe er net. En boven is bed, daar is een lid kripke. En daar ligt Oostervank in het bedje. Ja, Want hoeveel ben hij je? 4. Ja hoor. 3 dochters en 1 zoon. Kom nog eentje te fietsen, ja? Goed uitje. Jo. Zo. Maar ik ben meest een uren voor het goed uren fiets ik. En dan ging ik in Van Wouden dan bij Appie. En die had wat hintjes en spullen en voeltjes, zocht er even. En dan ging ik me verder rijden en dan ging ik naar huis. En dan zei ze, ook thuiskomst, daar ben ik al bij. Mooi zijn. Zeg maar, wat harder. Nou wil ze had ook al een tweewieler krijgen. Want om ik begin wat te wankelen. En dan ben ik daarmee bezig en dan maak ik als proefvrienden. Nou weet ik nog net ook een tweewieler hebben wil. Maar Safir is nog net. Nou, ik ga het eerste keer op de ijsbaan in Verwouden. Toen had ik ze optreden naar de Westerijn. En toen had ik ze... Ik ga ze echt keer leren. Toen weer de kermisbuis. Wie dat leefde op het eerste gezicht? Nou ja, ze zitten het vol. Want ik zei dit van elkaar, want ik wilde er niet meer werden, want daar hebben ze me voor. Dan wist je hoe het zit net. Ja. Dus je wie Santje en ik wie een dikke 20. Hier altijd een heel vriendelijk en aantrekkelijk gezicht. Dat vond ik prachtig. En lief. Ik kon ze even verleidelijk zien. Maar ik zei, ik ben net voor je 2 keer. Hè? Nee, dat is toen het bij mij kwam. Ik zei, moet ik daar mee? Ja, maar ik zei net voor je 2 keer, want ik zei, dat wil ik net. Nee. Je boer En- me voor het vast, ja? Your goodbye left me Ik heb vroeger altijd in zee gewerkt. En op een bouw. En toen later heb ik weer omscholen voor straatmaker. Toen ben ik straatmaker geworden. En dan heb ik 20 jaar dingen heb ik 3 keer opereren worden aan de knibbels. En dan schiet ik met de reg en toen ben ik koopman geworden. En dat had ik nog hier 15 jaar. En toen ben ik 64. En toen ben ik begonnen te mollen. Want mijn heid had altijd mollen en die was 91 door de oeien. Toen zeiden maar stoet maar wat oer nemen die boeren. En 20 boeren doen mollen daarvoor. Dus een zadelmaanden verdien ik dan een beetje mee. En dan kon ik mijn auto mooi bij die houden. Zadelmaanden heb ik het altijd mooi gered. Ik weer altijd thuis. Ik kon mezelf, ik kon heel goed mijn naam zien hoe wij. Breidje. Ik kan ook nog vlaggen naaien voor de Dokkum Vlaggencentrale. En dan heb je het een beetje roemer. Klein maak ik al jezelf voor de band. Doe ik ook beter als stafzoeken. Wie wijze van spreken. Dat is leven. Ja. all of me
Het meeste hebben we al hong, Ja. om zo maar te zeggen. En dan kregen we er nog hier het zien bij. En dan komt mama weer. Dan hier het zie je. Ja, ik had op 10 uur. Mijn oudste dochter zei, hij het wordt wel 100. Dus ik zei, ja, maar niet, dan valt hij ook, denk ik. En dan zei hij, het wordt wel 100. En ik zei, wat hebben we op rekken hier? Zat nou lekker, gaat wel goed. Ja, we horen moord vaker. Moord verlenen, alles verlenen, ja. Zo maar eens maar rekken hier. En was toen de kwaadste dat vul ik wel bij. Ja. Ja, dat is net best om het horen kunnen, zeg ik dat om het horen ik wel. Hé? Dat verbeert hij hier, toch? Ah ja, we steunen hem nog. Ja. Ja. Ja, bijzonder. Ja, ja. We lezen nog smoek binnen maar op bedje. Ja, je wil net bij mijn wijsheid zijn. Nee. En ik trouwens ook net bij haar. Ach, dat beste vent al, nee.